Meneer en mevrouw Monster zorgen goed voor hun eieren. Meneer hield ze warm met zijn stinkende adem. Mevrouw Monster krijste er zo hard en lelijk tegen alles ze kan. Op een stormachtige nacht barstte het eerste ei open. Er kroop een stekelige monstertje uit met gemene tanden. Meneer en mevrouw noemden hem eng. Uit het tweede kroop er een bultig monstertje uit met veel vratten. Meneer en mevrouw monster noemden hem akelig. Toen bewoog het derde ei. Het barstte open en er kwam een zacht donzig roze monster uit. Mogen we hem plat trappen? Vroegen akelig en eng, ook al ziet hij er zo er anders uit. Van binnen is het een monster net als wij. En ze noemden hem Kleine Schok. Akelig en eng werden steeds enger en akeliger. Ze leerden hoe ze moesten krijsen en brullen en klauwen. Maar Kleine Schok werd steeds zoendiger en roziger. Hij knippert met zijn blauwe vriendelijke ogen alles je met ons willen spelen, moet je wild en woest zijn, zeiden eng en akelig. Eng en akelig hadden geweldig veel lol in het bos. Eerst bracht Eng een vos zo aan het schrikken dat zijn vacht er spierwit van werd. Akelig ging achter een everzwijn aan en joeg het een boom in. Wat zullen we nu doen? Vraagt Eng. Laten we iets groots aan het schrikken brengen. Zie akelig er ritselden iets groots in de struiken. Ze knikpoogden naar elkaar en halen diep ademen en brulden. Maar de harige bobbel was eigenlijk een reusachtig groot monster. Grommend kwam hij overeind en brulde: wie waagt het om mij wakker te maken? Akelig en Eng waren zo bang dat ze niet eens durven weg te lopen. Hun stekels werden slap en hun klauwtjes krulden om. Opeens kreeg hij grote monster Kleine Schok in het oog. Oh! En een suikerspin, riep hij uit. Kleine Schok keek omhoog naar het grote monster. Zijn ronde,
blauwe ogen werden groter en hij gaf het monster een kus midden op zijn wang. Het grote monster huilde en liet kleine sokken vallen. Het monster was zo bang dat zijn vacht werd en zijn stekels uitvielen. Bah, riep het monster. Uit, dit is schattig. Eng en akelig konden hun ogen amper geloven. Je hebt hem gekust, lachten ze. Akelig zwaaide met zijn broertje hoog in de lucht en zette hem op de schouders van Eng. Laten we maar naar huis gaan en alle drie een kusje aan mama en papa geven.